De twadde brief aan de Korintiërs. Haadstik 1. Van Paulus, apostel van Christus Jezus, troch Gods wil, en Timotheus, de broer, aan de gemeente van God in Korinthe en aan heel Gods volk overal in Achaïe. Genade en vrede mij jimme joen worden van God uws Heit en de Heer Jezus Christus. Heeg te prijzen is God, de Heit van uws Heer Jezus Christus, de Heit vol van barmhartigheid en de God die altijd vertreest get. Hij jouwt us treest in al is benering, dat wie van uws kant kunnen oren, die in allerhande benering binnen, treest jaan met de vertreesting die wie zelfs van God krijgen. Want liek als wie rijkelijk uws part krijgen van het lijden van Christus, zo krijgen wie troch Christus ek rijkelijk treest. Komen wie in neer, het is ta jimme treest en heil. Krijgen wie treest, het is ta jimme treest, dat jimme de kracht ontvangen om hetzelfde lijden dat wie ek dragen, verduldig te verdragen. En de hope die wie voor jimme hebben, stiert vast. Wie weten, jimme krijgen jim pad van het lijden, maar ek lieke goed van het treest. Want wie willen net, broren, dat jimme onkundig blijven van de benering die hier in Azië oorus komen is. Wie hebben het oer meer te zwier gaan, boppe uws macht, dat wie begonnen zelfs aan uws leven te twijfelen. Ja, wie zeggen u zelfs als opschreeuwen van de deur. Dat is oorus komen, dat wie net op uzelfs betrouwen zonen, maar op God, die te deden opwekt. Hij is het die us redden had uit zo'n groot levensgevaar. En hij zal us ek verder redden. Ja, wie hebben op hem us hoop gezet, dat dat ek tenij dwaan zal. Om jimme us ek mij helpen, troch jimme bidden. Zo zullen der gans meesken om us hem op allerhande wijze dank brengen voor wat us joen had. Dit is het, dat wie grut op gene. Us gewisse bevestigt us daarin dat wie in eenvoudigens en zuiverens die van God komen, net in menselijke wijsheid, maar in Gods genade in de wraad verkeerd hebben. Benamen voor jimme oor. Wie schreeuwen jimme dan ek net wat oors als wat er stiert, en wat jimme ek goed verstaan. Ja, ik hoop je dat jimme het inres vol slijn verstaan zullen. Liek als jimme het al voor een part verstaan hebben, dat jimme liekevolle reden hebben om van us te spreken als wie van jimme, de dijs van us Heere Jezus. En in dat betrouwen wie ik van doel eerst bij jimme te komen, om jimme voor de tweede keer een deugd te doen. En bij jimme wij naar Macedonië te reizen en van Macedonië weer bij jimme waarom te komen, om van jimme voetholpen te worden naar Judea te. Dat wie mijn bedoeling. Ben ik daarmee, zat je menen, daar nou te licht oor heen gaan? En heb ik mijn plannen als een meisje van een wraad maken, dat het bij mij ja en tegelijk nee is? Maar God stiert er borg voor dat us woord tajemme net tegelijk ja en nee is. De Zoon van God, Christus Jezus, die troch us onder jimme verkundigen is, troch Silvanus, Timotheus en mij, wie net ja en nee tegelijk. Maar in hem wie het alleen ja. Want hoe volle beloften van God terek wijzen mij, in Christus zijt er der ja op. Daarom zeggen we ek troch Christus amen, tsjin God, ta zijn ere. En God zelfs is het, die us mij jimme bevestigt in een gemeenschap met Christus en u salve had. Hier is het ek, die zijn zegel op u zet had en us als vastkot van wat nog komt, de geest in het harte joen had. Ik beroep me op God als mijn getuige. Alleen om je me te sparren, ben ik net meer naar Korinthe komen. Net dat we baasspelen willen oor jemme leauwen, maar we willen meewerken aan jemme blijdschap. In het leauwen staan jemmes ommers vast genoeg. Haadstik 2. Dit hie ik me vernomen,
Een nij beziek aannemen mocht net weer zo'n pijnlijke zaak worden. Want als ik het ben, die je me vertreed doch, waar bloedt er dan nog oor om mij blij te maken? Waar oors als krijg dezelfde die ik vertreed dien heb? Dat is nou correct wat ik schreeuwen hier. Ik wil bij mijn komen geen vertreed ondervinden van harren oor wat ik me juist blij maken moest. Ik heb betrouwen op jemme alle jaren dat mijn blijdschap ek die van jemme alle jaren is. Want uit zwiere benering en een benauwd herte heb ik mij gans trinnen jemme schreeuwen. Ik wil jemme geen vertreed waan, maar jem duidelijk meidje hoe bijzonder ik van jemme had. Als een vertreed dien had, dan had er dat mij net aandien, maar jemme alle jaren, al eerst voor een part, om net te overdrijven. Voor Sanien is het genoeg dat de meesten van jemme hem het leksem lezen hebben. Dat jemme moesten hem nou maar liever verjaan en vertreesten. O zou het al te zwiere vertreed Sanien oermansk worden kennen. Ik verman je jemme dus, liet je noor hem nou de leefde jilde. Met dat doel hie ik jemme om eens schreeuwen, om niet te gaan of jemme betrouwd binnen. Of je me in alles om sissen jouwen. Wat je me verjouwen, die verjouw ik ek. Als ik wat te verjaan hier, heb ik dat om eens al dien. Om je voor het aantlid van Christus. Dat de Satan us net de baas wordt, want zijn aanslagen binnen us weer net onbekend. Ik ging naar Troas om het evangelie van Christus te brengen en de deur stier der wierd voor mij open om het werk van de Heer te doen. Maar inwendig hier geen rest, omdat ik Titus mijn broer net trof. Daarom nam ik afscheid van hen en reisde ik aan naar Macedonië. Dank aan God, die us altijd in zijn triomftocht meeneemt in vriendschap met Christus. Troch us verspreidt hij overal de kennissen van zijn naam als een zwietrook. Want dat binnen wie, een zwietrook voor God van Christus, onder harren die behouden worden en onder harren die verlen gaan. Voor de laatsten een dodelijke rook die te deed docht. Voor de eersten een levensrook die het leven jouwt. En waar kent zo'n taak aan? Wie binnen al het eerst net lik als de meesten, die van Gods woord een jildwinning meidje. Nee, als oprechte mensen die God stuurt had, spreken wie voor Gods eigen in vriendschap met Christus. Haadstik 3. Beginnen we u zelfs alweer aan te prijzen? Of binnen wie vaak, like als sommigen, verlegen om brieven van onrecommendatie voor jemme of van jemme? Jemme zelfs binnen uw brief, us in het hart te schreeuwen, begrijpelijk en leesbaar voor alle mensen. Een open brief van Christus, mij us help opstelt, net mij inket schreeuwen, maar mij de geest van de libbene God. Net op stiennen platen, maar op platen die het herten van libbene mensen binnen. Zo'n groot betrouwen hebben we in God troch Christus. Net dat we uit u zelfs dat aankennen, en bedenk zog zelfs, alles wat we kennen komt van God. Hij is het die us de vermogens joen had om tjenners te wezen van een nieuw verboen. Net in een schreeuwende wet, maar in een geestelijke baan vastlijn. Want de schreeuwende wet maakt het deer, maar de geest maakt het libben. Nou wie dan de tjinst van de deer, mijn letters in steen gravieren, al mijn zo'n heerlijkheid, dat de Israëlieten Mozes net liek aanzien konden vanwege de glans van zijn gezicht, die dochs voorbij ging. Hoeveel is de heerlijker zal dan de tjinst van de geest net wezen? Als de tjinst van de veroordeling al heerlijkheid wie, namens de oervloediger in heerlijkheid is dan de tjinst van de vrijspraak. Nee, de heerlijkheid die het wie, maar net liedje bij de heerlijkheid die het boppen alles giet. Want als dat wat voorbij gaat al mijn heerlijkheid mangang, namens de grutter is de heerlijkheid van dat wat bloedt. Omdat we dan zo'n hopen hebben, gaan we met volle vrijmoedigens te werk. En doch net liek als Mozes,
die zijn gezicht met een kape bediek. De Israëlieten mochten net zien hoe die glans werd voorbijgong, maar haar betinken werd ek nog verhudde. Onjuur de dag taoms is dezelfde kape der bleven bij het lezen van het Oude Testament. Hij wordt net wijnomen om ter alleen verdwijnt als men in Christus leeft. Onjuur de dag ta leidt der Herren zo vaak als Mozes lezen wordt een kape oer het hart. Zo vaak likwijls iemand hem tot de Heer bekeert, wordt de kape wijnomen. De Heer nou is de geest, en dat de geest van de Heer is, daar is vrijheid. Wie alle jaren nou, die mij een onbedutsen gezicht de heerlijkheid van de Heer als in een spiegel aanschouwt, worden naar hetzelfde beeld van uiterlijk verhoren. Wat langer, wat heerlijker, troch de Heer ommers, die geest is. Haadstik fjouwer. Daarom jouwe wie de moed net hoor, om God zo goed west had en jou us die tjenst. Maar we hebben alweefd met de dingen dat men jun verskamje moet en die men daarom verborgen had. We gaan net met gloepskens te werk en vervalskje het wet van God net. Dat we de wierheid aan het licht brengen, daar kunnen de mensen correct aanzien dat we u zelfs aanprijzen voor Gods eigen. Als er al een kapel leidt oer het blied boodschap dat we brengen, dan alleen voor Herren die het verlengd gaan. Voor Herren waar de God van deze wereld het betinken verblinden had, namelijk van de onleeuwigen, zodat ze het licht net zorgen van het blied boodschap dat spreekt van de heerlijkheid van Christus, die het beeld van God is. Want wie verkondigen net u zelfs, maar Jezus Christus als Heer, en u zelfs als jemmet tjenners om Jezus wil. Want dezelfde God die zijn had, licht zal schijnen uit het zuster, is us als licht in het hart opgaan, om de kennis van zijn heerlijkheid stralen te laten op het aantlid van Christus. Maar wie dragen deze skat mij in stiennen krûken, dat duidelijk is dat de einlezen kracht van God komt en net van us. We worden van alle kanten beneden, maar we rennen dochs net vast. We hebben verlet van rie, maar binnen net onze rie ten ein. We worden vervolgen, maar net aan us lot oorlitten. We worden delslein, maar komen net om. Alle dagen waarom dragen we het sterren van Jezus in het lichaam mij, dat ek het leven van Jezus in us lichaam duidelijk blikken mij. Want al aan worden we, wilst we nog Libje aan het deel oorleveren om Jezus wil. Dat ek het leven van Jezus in uw sterlijk bestaan kleer blikken mij. Zo doch dan de deel zijn werk in us, maar het leven in jemme. Daar stiert Skriuwer, ik heb leeuwd en daarom heb ik sprutsen. We hebben datzelfde slag leeuwen. Het stiert mij us dus krekt zo. Wie leeuwen, daarom spreken wie ek. Want wie weten dat hij die de Heer Jezus uit de doden opwekken had, ek us mij Jezus opwekken zal en mij jemme bij hem brengen. Want dat bart alle jaren voor jemme. Als de genade aanwaakst, zullen ek wat langer wat meer verlasten, al aan meer dank brengen ter ere van God. Daarom verliezen we de moed net. Maar al rijdt je wie christenen uiterlijk in het verval, innerlijk worden we die aan die vernijd. Want de benering die we nou hebben is maar licht en dwort maar kwad en moet net liedje bij wat die us brengt. Een oervloed van heerlijkheid die boven alles giet en eeuwig dwort. Onderwillens hadden we als doel voor eigen net de dingen die men zocht, maar die men net zocht. Want wat men zocht is maar garantiert, maar wat men net zocht, bloedt eeuwig.